Wat is een groot vastelovensliedje? En nog belangrijker, wie schreef ze dat? Nou, daar komt voor u achterkomen. Want het LVK, het KVL en het TVK, die hadden de krachten gebundeld en die hadden de dag van het vastelovensliedje georganiseerd. In de EC Cultuurfabriek in Remung. Ja, wat kreeg ze dan? De hoge pieven van de Limburgse vastelovensliedjeswereld die gewoon hun kennis delen, hun diepste geheime prijs geven. En ze zijn er, hè? De Toddezeks zijn binnen, paar keer gewonnen zou ik zeggen. Bas Keltjes, ja, wensen van innen kennis kan krijgen is hij het. Robert Jansen weet alles van leuke teksten. En zo zijn er nog veel meer. Speeddates, workshops voor gewoon dansen, springen, zingen en liedjes schrijven. In de EC. Vandaag. Hartelijk welkom hier bij de allereerste dag van het vastelovensliedje. Ik wens ik allemaal een hele chique dag. Geniet ervan. Waarom moest dit er komen? Dat zou betekenen dat ze eigenlijk niet tevreden was wie het gaat met liedjesschrijfcultuur op vastelovensgebied. Nee, integendeel. Maar wat we wel hoorden, dat mensen graag tips en tricks en tops willen hebben van wie kan ik nu mijn liedje verbeteren. En wie kan ik dat doen beter dan met mensen uit het vak te kallen. En dat is eigenlijk het doel van deze dag, dat mensen geïnspireerd naar huis gaan, ook elkaar tegenkomen. Want hoe zijn er zoveel liedjeschrijvers, componisten, muzikanten, artiesten op einde dag bijeen over dit onderwerp. Ja, volgens mij gaat iedereen straks hopelijk geïnspireerd naar huis. Maar was je niet bang om een aantal goeroes aan te wijzen die dan een beetje gaan bepalen wie het de komende jaren gaat klinken? Dat het niet meer divers genoeg is? Nee, integendeel. En het mooie is, we hebben ze niet aangewezen. Ze hebben zelf ook gezegd, veel willen hier een bijdrage aan leveren. En ze doen dat allemaal omwille het vak een beetje vooruit te stuwen en te zeggen, we maken het met z'n allen een beetje beter. Ieder woordje moet passen. Ja, we gaan weer naar de kroeg. Nee, dat woordje ja, dat heeft daar niks te zoeken, want dat voegt niks toe. Nou, dan weg. En weer nu, ieder woord en iedere zin moet je toevoegen. Vastelovend, vastelovend. Het zijn kleine pasjes die ze beter kunnen doen, waardoor ze zichzelf steviger neerzet en dus versterkt. Dus dan kan ze wel eventueel in een liedje nog een toonsverhoging inbrengen. Dat is ook nog een optie. Maar ik heb er dan inderdaad voor gekozen om... Die eigen dag vult in de deel van het jong. Tussen liefde en vrede gebonden. Verschillend. Ja, dat is echt maar. Dus je kunt een contrast eigen nummer maken. Daar zit humor geen contrast in. Maar je kunt zo over hetzelfde metrum, hetzelfde tekstje erop kunnen, maar er zit contrast in. Deze man behoeft geen introductie, maar kijk even met naar zijn bordje. Dat is een bordje van een deelnemer. En Nick Dirks, toen moest toch eigenlijk gewoon colleges geven, of niet? Nee, best gek. Ik heb me lekker ingeschreven al 2 maanden geleden, toen ik direct het initiatief hoorde. Het is een fantastische mogelijkheid om heel veel te leren van heel veel heel goede collega's. Maar de bokalen stonden bij dich op de showsteen. Wat moest ze dan leren? Elke dag, elke minuut, zelfs ik leer van dich. Ik kan het zich niet voorstellen. Maar Nee, dat ken ik ook echt niet. Nee, maar gewoon het feit dat er gaat georganiseerd wordt rondom de Limburgse cultuur, vastelovensche cultuur en bijzonder, daar moesten we van profiteren en daar moesten we bij zijn. Het is nu 23 april. Wie weet het beste voor volgend seizoen? Ligt er geld, liggen er demo's? Wie moet je met de vuur stellen? We zitten bij stap 0. Dat is nog niks dus. Nog niks. Achter dit deur zit Frans Pollux. Ik weet. En dan mag ze zo naar binnen. En dan moet ik zo naar binnen. Wat had er bij je? Huiswerk? Nee, je hebt niks. Te voort op de fiets en in de wagen denk ik aan vastelovend. Er gaat een carrière opstarten met Bart. hem nu opstarten, ja. En wat wil ze van Franstalig? Dat hij er gewoon eens overheen kijkt van of het wat is. Dit is echt gewoon gans open. Dit moet zo zijn. Ja, nu heb ik wat bedacht, maar ik weet niet of dat ouderwets is.
Dan moest, als ze dat met z'n doen, bij het maken, Ja. bij het opnemen, bij het vuur dragen. Ik denk dat het super belangrijk is dat ze zelf denken, oh dit is te gek. Het couplet, zit beter in de een of is het origineler, is textueel interessanter als het refrein? Hupsalga, moeten we het gaan doen? Ik heb nog geen muziek, want ik heb nog geen tekst. Dit refreintje is wel heel erg standaard. Oppervlakkig. Ja. Toen wil met het thema altijd vastelovend. Ja. Dit zou ze nog net iets listiger kunnen aanpakken. Is toch mijn heutje. Ja, dat is al wat. Ik hoor de piano nog klinken, Irene. Wat is er nog van u over? Nou ja, de coupletten. Het refrein, daar moeten we nou gewoon werken. Dat was gewoon net door even in brand gestoken. Ja. Er wordt niks, 10 minuten later. Wat is er nu? Wo is toch mijn huutje? Het is gewoon een refrein. Ja. En hoe dan? Is het een Gelijn of is het een Venrooy? Of is het een huutje? Die heutje gaat op tournee door Limburg. Ja, mijn huutje gaat op tournee door Limburg. Wat is het grote geheim dat Quinn Warmerdam dicht had prijsgegeven? Het grote geheim? Ja, eigenlijk dat ze zichzelf moest blijven met de vastelovenslied. Dat het bij dicht moet passen was ze thuis. Zelfvertrouwen. Quinn Warmerdam, hoe lang had stoerdruven gedaan voordat ze dat had? Lang. Op een gegeven moment komt ze wel achter dat ze bij zichzelf moest blijven, maar ik kan nog wel eens onzeker zien. Ja? Maar er moest uiteindelijk stoom achter dat wat ze gemaakt hebben. Dat is natuurlijk het belangrijkste. Wat staat er in die kladblok nu, rood omrand? Wat is de gouden tip geweest? Nou, de gouden tip is voor mij eigenlijk, laat ik zo zeggen, een D-sessie geweest van de opname en de muziek. Waar moesten de klemtoon opleggen in de muziek, welke topics moesten in de gaten houden. Dus eigenlijk de hele opbouw eigenlijk van het liedje zelf. En ook natuurlijk niet te vergeten de studio-opname die uitermate belangrijk is. Het is een prijs-kwaliteit verhoor is dat. En als ik echt een live muzikanten wil hebben, alles, dan moet dat betaald weer gezocht. En ja, dat is een keuze, die kan ik niet voor dich maken. En natuurlijk, de ene studie vindt dat goed, de andere studie vindt dat goed. Er zijn kleine studios waar ze hele leuke opnames maken. Of dat mee gaat doen, ja, dat is een tweede. In het verleden is gebleken dat toch met name de grotere studios, die hebben net de betere apparatuur erachter voor lekkerder te masteren en dat soort zaken. Ja, dat klopt. Reclame maken mag niet, dat weet ze. Maar als Vier nu een stap naar achter doen, kan ze hem in een klinge goedkope, goede studio influisteren. Goed? Ja, Ook de microfoon weg. Nou, achter de schermen kan ik hem wel vertellen, ja. Nee, ik heb ogen op de zolder, heb ik op de keer hier. Dit kan aan mij liggen, maar het begint pas echt op Vasteloven te lieken. We ook daadwerkelijk aan het buffet eindigen op deze dag van het Vastelovensleedje. Of het zin had gehad, dat gewoon voor de komende jaren in de liedjeswedstrijden merken, in het KVL, in het TVK en op het LVK natuurlijk. Maar in ieder geval komt het goede van u, van de experts. Goed.